Hoi, mijn naam is Raisa en ik werk bij de Nieuwe Bibliotheek in Almere. En ik heb echt een hele leuke boekentip voor jullie. Dit is namelijk het allernieuwste boek van Jacques Vriends, Jacob en de Zeven Gevaren. En het is echt een geweldig boek. Er zit alles in. Het is grappig, het is spannend. En het begint erbij dat Jacob op een dag van huis naar school loopt. En dan komt hij zeven gevaren tegen. En een van die gevaren is bijvoorbeeld de snoepwinkel. Want ja, welke snoepjes gaat hij kopen als hij op zondags zijn zakgeld krijgt? Een dubbeltje, 10 cent. Ja, want het speelt zich af vroeger in de jaren 50. Toen waren dingen heel anders. Hij zit bijvoorbeeld op school met 52 jongens en een hele strenge meester. En hij heeft een vriendin, Klaartje. En Klaartje zorgt ervoor dat hij wat dapperder wordt, dat hij meer durft. Maar op een dag is Klaartje verdwenen. Is hij dapper genoeg om Klaartje te gaan zoeken? Dat lees je in dit boek. Heel veel leesplezier en het boek kun je lenen bij ons in de bibliotheek.